Erik Assing, gefeliciteerd met de overwinning. Dankjewel. Ja, dat is een kort antwoord. Was het verdiend? Denk het wel. Nou, voor een trainer die gewonnen heeft, klinkt u niet echt enthousiast. Ik ben wel blij. Maar ik geef gewoon antwoord op een vraag. Ik denk dat wij gewoon terecht gewonnen hebben. Maar dan baseer ik dat puur op één enorme kans die we voor de rust verzuimen om te benutten. En een prachtige loop die net naast gaat. En waar onze tegenstander vandaag in aanvallende opzichten weinig tegenover heeft gezet. Hè. Dus daar heb je eigenlijk geen kansen gezien. Behalve de spelervatting, de verre inworp, bracht ons elke keer problemen. En daar ontsnappen we een keer met een bal die ertussen valt en die eigenlijk wat te zacht ingeschoten wordt, waardoor onze keeper kan redden. Ja, ik denk dat typisch een wedstrijd was waarin de gelukkigste aan het langste eind trekt. Meer knokken en opportunisme, denk ik, dan goed voetbal. Was ook een moeilijke ploeg, hè, natuurlijk. Nou ja, die jongens die spelen met het hart en die spelen vol inzet. En die doen niet moeilijk over de duels. Die hanteren vrij snel de lange bal. En dan moet jij tegenop gewassen zijn. Nou, ik denk dat als je de statistieken bekijkt, dan zie je dat Urk in aanvallend opzicht, ik geloof dat ze pas 11 goals gemaakt hebben, dan ziet dat er niet best uit natuurlijk. En dat is wel wat onvermogen aan de voorkant. Ja, zolang jij weinig kansen creëert en weinig kansen om weet te zetten in goals, Dan speel je een moeilijk seizoen, zo simpel is het. En daar hebben wij last van. Wij scoren ook niet al te gemakkelijk. En we krijgen ze wel makkelijk tegen, want ons doelsaldo slaat natuurlijk helemaal nergens op met zoveel goals tegen. Als ik vergelijk de eerste helft, tweede helft, ja, was de eerste helft toch nog iets leuker dan de tweede. Van jullie zijde in ieder geval, hè? En qua kansen. Ik vond de tweede helft leuker. Zal ik je zeggen waarom? Daar viel die goal in. Ja. Nou ja, we hebben... Ik denk dat we te maken hebben met een SVZW waar het vertrouwen natuurlijk best wel wat zoek geraakt is. Heel lang geleden dat er voor het laatst gewonnen werd. Heel lang geleden dat er de nul gehouden werd. En de verwachtingen waren echt wel hoog. Nou, dan gaat een andere factor een rol spelen. Dat is de factor vertrouwen. En als dat ondermijnd wordt door slechte resultaten, en dan kun je ook in een spiraal naar beneden. Dus het beste om dat te doorbreken is een keer een 3 punten. Daar waren we heel dichtbij tegen HZVV, hè, in de 6e, 7e minuut blessuretijd dat we de gelijkmaker moeten incasseren. Vorige week verliezen we terecht, maar volkomen onnodig als je praat over de manier waarop we onze goals weggeven. Gelukkig hebben we vandaag weinig kansen weggegeven. Je blijft altijd moeite houden met spelervattingen als een tegenstander daar erg veel fysiek en lengte tegenover zet. De eerste helft hebben we echter die fysiek en lengte wat kunnen ontwijken door de voetballer af en toe aardig uit te komen. En ik denk dat wel wat veelvuldiger gaat gebeuren wanneer het vertrouwen weer wat groter wordt. Hè? Dat ze ook weer durven te voetballen. Dus dat is denk ik de belangrijkste winst naast die 1-0. Is de belangrijkste winst dat we gewoon die 3 punten bij kunnen schrijven. En dat er ook wel momenten in zitten van weer durven weer te voetballen. En dan moet natuurlijk veel meer. Je moet veel langer durven voetballen. Maar goed, op dit moment is het vooral knokken om de punten. En zorgen dat we niet nog verder achterop raken. Dus dit is heel welkom, deze winst. Zag je met verschil met voorgaande wedstrijd ook wel wat verbetering, lichtpuntjes, meer dan in de vorige wedstrijd? Nou, we hebben in ieder geval amper een moment van gelatenheid gekend. Hè? Dat ik denk van jezus, die ploeg van mij die laat zich aan alle kanten de kaas van brood afweten. Is de onderliggende partij in de duels. Kijk, het is niet het eerste waar wij het van moeten hebben, maar je moet wel duels mee kunnen uitvechten. Als het voetballend alleen niet kan, dan zul je een ander facet van het spel moet je erbij halen. En dat is ook in de duels thuisgeven. Nou, dat mag wat mij betreft allemaal nog wel wat harder en wat steviger. En het voetballen mag ook allemaal wel wat beter. Maar goed, dit is een mooie opsteker, zo vlak voor de winterstop. En het is een verlaten cadeautje voor onze sponsor, meneer Heutink. Sinterklaas cadeautje. Een Sinterklaas cadeautje. Volgende week een belangrijke wedstrijd. En dan is dit zelfvertrouwen goed voor, hè, tegen Excelsior 31. Nou ja, Excelsior is weer een ander kaliber tegenstander natuurlijk. Een goed voetballende ploeg, denk ik. En gevaarlijk. Maar ja, het is een mooi derby en de bal is rond. Dus we zullen zien welke kant hij oprolt. Thank you.